Een goedemiddag en voor de laatste keer hier in Ouweziel. Het meest eigenzinnige, eigenwijzige, stoere, gezellige dorp van Friesland. Hier Ouweziel voor de laatste keer met weer een geweldige uitzending met te veel om op te noemen. Met als afsluiting een heus slootconcert. En vandaag mijn tafelheer, het mooie popke van Ouweziel. De Janke de hond van Ouweziel. En bekend van tv bij Moordwijven. Hier is Jan Rodenuus. No. Jan, een misschien een voor de hand liggende vraag, maar ja, ik vraag aan jou, wat vond je van de afgelopen week? Nou, ik vond het echt knap hoe we deden. Met 8 van die wieven en dat gewoon aan gekregen hebben. Ja. Geen roesie had, want het zijn allemaal pittige wieven. Ja, nee, we hebben elkaar nog niet de kop ingeslagen. We zijn er allemaal nog voor. Ja. En volgende week in het Zwarte Gat? Of, Ik denk het wel, ik denk het wel. Ja. We gaan nog één keer met z'n allen schreeuwen. Dit is... Draai de Jan aan tafel. Want aan tafel, daar zitten twee heren. Het zijn twee heren die geboren en getogen Zielsters zijn. Aan de ene kant heb ik hier van de Tjepkemas Klaas en verder van mij af de Zielstras Kees. Geboren en getogen Zielsters, zoals ik zei. Klaas, dan heb ik maar één vraag voor jou. Heb jij ooit gedacht om hier weg te gaan? Ja, daar heb ik ooit wel eens over gedacht. Ja? En waar naartoe? Ik heb Huts in Canada zitten en dat vond ik wel mooi. Dat wou ik wel blijven, ja. Maar toch zie ik jou hier nou naast me zitten. Ja, dat Engels, dat lukte mij niet. Nee. Dat was te moeilijk. Nee, dat was zo moeilijk. Als ze daar beeldspraten hadden, dan was je daar. Dan wou ik daar blijven, ja. Had je daar gewoon een oude ziel opgericht? Dan hadden we aan de water, had ik nee. Ja, want ik heb ook wel gehoord inderdaad van dat je ook, je hebt dus een keer gezegd, ik ben ook wel een beetje te schieterig voor om het mooie land hier te verlaten. Ja. Of komt het gewoon door de feestjes hier? Nou ja, dat eigenlijk wel hoor. Want ja, dan denk je van nou, ik wil wel die kant wel weer uit. En dan is er wel weer een feestje bij ook of zo. En ja, dan vergeet je dat ook alweer. Dan is Canada dan laat ook maar. En Cuba, dat is mooi hè, Cuba. Nee, Cubanees ben je forever. Zo noemen we dat. Kees die weet waar die naam wegkomt. Kees, Kissel dus even uitleggen. Waar komt dat weg? Nou, dat is misschien wel 50, 60 jaar geleden. Dan hadden er geen ene dorpen die telefoon had. Dan moest je communiceren. Op een fiets erheen, of een briefkaart of een aanzicht met er wat opgeschreven. En zo waren er ook op de Ouweziel. Er waren een Ouwezielster, die schreef een aanzicht naar een Ouwezielster. En dan zette hij erop, oorzender, Sieber en Welis, Ouweziel, tussen aanhalingstekens, Cuba. Maar nou werd het geval, we hadden nou een pasloper, die was zo nieuwsgierig aan hem en aan de kant. Die las al die eerste briefkaart. En naast zich dat wat opgeschreven stond. En dan bracht hij die op de bezorgde die. En dan liep hij, had hij niet aan de deur gehoord had, liep hij bij die voor de uitlaat en dan zei hij, morgen krijg je een bezoek hoor. Dus en zo is dat ook met die aanzichtkaart gaan. Hij had dat promoot tot en met, wie het maar horen wou, dan had hij tegen gezegd van jongens, na is heel heet van naar Cuba. En dat is als een lopend vuurtje hier, dat deur, na is heel een oude ziel gaan, dat na is heel heet voortaan Cuba. Daar komt het weg. Ik ben blij dat het raadsel is opgelost. Kees en Klaas, het item zit er alweer op. We gaan over naar een ander item. Mijn moestuintje ligt langs het fietspad als laatste van de 10 tuintjes net buiten Ouweziel. In de tuintjes verschijnen rijen en paden en bedden en kolommen in reeksen en herhalingen. Kleine groene plantjes doen mee en stokken en touwen. Maar niet bij mij. Ik kom voor het plukken van smakelijk eten, zonnetje zitten en vertje kijken in kleurrijk en pompoenen. Maar ik tref een winderig open grassentuintje aan. Dus het gaat niet vanzelf. Aan de slag. Ik zet de naaimachine klaar, schaar en draad stofjes en begin te rachen bloem na bloem. Morgen planten. En aangeschoven natuurlijk ons dagelijkse dorpsdokter Paul Beugels is hier weer. Paul, voor de laatste keer. Ja, en heb ik toch een vraag, want in Ouweziel zat een soort medicijnrobot. Ja, inderdaad, Neeltje, daar heb je gelijk aan. Kijk, bij ons draait de wereld natuurlijk ook door. Dus wij moeten ook meegaan met technische ontwikkelingen. En zo hebben wij sinds recent een farmacierobot bij ons in de praktijk staan. Die is eigenlijk in staat om volautomatisch medicijnen uit te geven. Tot stand gekomen door een steun van de provincie en het Ziekenfonds van Friesland. Maar hij kan dus eigenlijk, kun je daar de medicijnen bij ons uit de muur trekken. En dat is op zich een fantastisch systeem. Maar dan moet ik zeggen, de nieuwe ontwikkelingen die hebben ook bij mij wel een paar vraagtekens. Want zo kreeg ik laatst een patiënt op het spreekuur, die was 92.
En die had een enquête bij zich. Ik zei, die heb ik u nooit gestuurd. Nee, zei die patiënt, die kreeg ik van uw computer. Die draaide dat zo uit. Ik zei, nou, ik zou toch eens even kijken. Een aantal vragen stonden daarop. Daar stond bijvoorbeeld vraag 1. Bevallen deze medicijnen u goed? Dan had ze ingevuld, ja. Vraag 2. Hebt u het idee dat deze medicijnen werken? Nee. Eigenlijk omgekeerd placebo-effect, hè? Nou, dat was weer een hele leuke anekdote. Mocht je nog meer anekdotes willen horen, ga gewoon wat vaker naar de dokter. Paul, ik hoop jou eigenlijk nooit meer te zien. Het is niet persoonlijk, maar dan weet ik tenminste dat het goed met mij gaat. Over naar het talent van de dag. En dat is Jannes. Oh jee. Kan je nog opstaan? Ach, gadverdamme. Het is er. Ah, gadverdamme. Hou eens even vast. Dokter. Haha, grapje. Hier hou ik nou van om mijn moeder voor de gek te houden en toneelspelen. Heb je mij nou weer laten schrikken? Nou, weg ermee. Het is nou altijd zo. Nou, ik moet even bijkomen van de schrik. We hebben natuurlijk weer gasten aan tafel. Ik loop weer naar tafel, want we gaan het hebben over de toekomst. Heeft Oude Ziel eigenlijk wel toekomst? Daar gaan we over praten met de voorzitter van het Dorpsbelang en bestuurslid van allerlei verenigingen, Eppie van der Veer. En natuurlijk, iedereen kent hem, de schoonmaker van het dorp, de lintjesdrager en eigenlijk een soort wijkagent, Jelle Talsma. Eppie, om met jou te beginnen, wat staat er eigenlijk te gebeuren in Oude Ziel qua toekomst? De gemeente wil samen met Oude Ziel dat er hier veel mensen komen. Daar zijn we mee bezig. We willen kaders hier opknappen. We willen hier boordjes in Oude Ziel hebben, zodat de mensen ook in Oude Ziel komen willen. We krijgen hier een elektrisch oplaadpunt voor auto's. De fietsers moeten hier komen kennen. De mensen moeten hier kooieren kennen in de buurt. Ja, en dat is denk ik, we moeten ons het zien laten kennen hoe mooi Oude Ziel is. Dus het wordt echt het wordt een toeristisch, nog meer toeristisch dorp. Het wordt nog meer toeristen, want we willen aan nog meer mensen zien laten hoe mooi het thuisomgeving hier wel niet is. En hoe boorden, wat doel je hem op? Wij willen ook graag boten hebben, maar natuurlijk buiten die boten willen we al die andere mensen ook hebben, want we kunnen hier ook schitterend wandelen. Na het diklootje vlakbij, Waddenzee kunnen we zien. Dus we kunnen hier alle kanten uit. Dus met andere woorden, iedereen kan hier lekker een bezoekje brengen. Jelle, aan jou, wat denk jij van de toekomst hier? Gaat het wat groeien hier? Nou, groeien, dat weet ik niet. We zitten al denk ik 30, 40 jaar op ongeveer hetzelfde aantal inwoners. Van plus minus 1040, 660 op de dorp en de rest van Naaie Ziel en Oude Diek. Maar als we nog zorgen dat er wat naaie aanwas komt, hè, dan... Mensen, u hoort het, kinderen maken. Maar Jelle, staan zoveel huizen te koop? Hoe kan dat? Nou, ja, houden ze weg of zo? Nee, Jan, de huizen die ben niet alleen hier, maar overal te duur. Dat weten we allemaal. Dat moet wat aan. Ja, sorry voor mensen die niet te koop hebben, maar ja, dat is gewoon zo. Maar wij moeten ervoor zorgen dat hier in ieder geval die huurhuizen blijven die hier binnen. Liefst nog er wat bij. Mensen moeten hier ook een nieuw huisje bouwen. Dat duurt natuurlijk ook al veel te lang. En we moeten ervoor zorgen dat we met een ander, met de gemeente en de dorpsbewoners, dat we de leefbaar hier wat in stand houden. Hè. Daar kunnen we zelf ook wel wat aan doen, hier en daar. Nou, dat doen we vandaag toch, denk ik. Ja, oké, maar misschien snap je wat ik bedoel. Ja, ik denk dat de Oude Ziel heel erg goed op de kaart staat na deze 5 dagen. En mocht u hier in de buurt komen, in het dorp komen, dan kan u al deze heerlijke, fijne gasten ook weer terugzien. Eppie en Jelle, bedankt voor ons toekomstbeeld. Ik heb er reuze zin in de toekomst. En ik denk dat we overgaan naar het volgende item. Ik zie hier steeds meer vreemde mensen. Trouwens, hoe lang duurt dat hier nog? Want ik kan de hele week mijn auto niet kwijt hier. Nou, vandaar en dan kun je hem vanavond wel weer voor de huisdeel zetten. Oh, nou, ik zie hier ook steeds meer vreemde mensen. Bent wel alle oude zielsters? Nou, de meesten wel, maar Gussen zag ook wat vreemd. Ja, dat dacht ik ook. Ik gisteravond om 9:30 de uitzending nog een keer zien. Ik heb de wekker gezet, want ja, dit wordt niet elk uur herhaald. En ja hoor, daar zou ik zo zitten. Komen meestal uit zijn tanden. Tuurlijk, wat naast. Die wil ook wel eens op televisie, dus dan moet je een Oude Ziel wezen. Ja, want dat kan alleen maar in Oude Ziel vanzelf. En trouwens, dokter Beulers, die vond geweldig. Die had mooie anekdotes. Nooit weten dat een dokter zoveel humor herkent. En dan onze tafelgasten, die hadden ook prachtige verhalen. Ja, we hadden mooie artiesten. En wat het Oude Ziel en protte muzikanten niet. En die importvrouwen, die hebben maar een mooi programma klaargemaakt. En die houden ze heel mooi op elkaar zet. Ben we nou in één keer alle bekend.
Nou, dat binnen wij nou ook trouwens. Ja, wij kunnen wel eens vaker optreden. De Mounties, alias de Diekiekers. Zullen we zo hard praten? Doen we. Aan het kikkers. Aan het kiekers. En over naar muziek. En vandaag hebben we muziek van Jannie Vellinga, een singer-songwriter. Ze is ook schilder. Haar inspiratie haalt ze uit de omgeving van Ouweziel, de natuur en de rust. Zij gaat een lied ter horen brengen, een nij begin. Hier is Jannie Vellinga. Hier boven op het dik, zo rustig oer het waard. Groene velden, zee en sliek, breng het deze oer mijn paard. Om mij heen, de wind, kroekt de zee, dit komt verdwijnt. Bliede zin, alles leidt hier op een nij begin. Alles leidt hier op een nij begin. Jannie Vellinga. En dan gaan we nu over naar het filmpje. Ons geweldige dorp, die hartstikke leuke bewoners. Vandaag gaan we binnenkijken bij Anna Blik. Kom met. Anna, die tekenerij van die portretten, hoe is dat zo komen? Dat vond ik altijd leuk, om wenkbrauwtjes, mondjes, los, alles te tekenen. Ja. En toen tekende ik eens een keer mijn zoon, Kalles. En die leek, dat kostte het wel Kalles. En toen dacht ik, dat is leuk, ik ken dat. Ik kan het. Ja, nou ja, tekenen dan. En toen heel veel later ben ik eens een keer begonnen met schilderen. Oké. Ik heb gewoon alles kocht. Opzetten, iets wat ik dacht, dat kan ik nooit kopen, want het is te duur. Maar dat wil ik wel, hè? En dat probeer ik te schilderen. Nou ja, dat wordt niks, maar het werd wel wat. Het werd wat. Maar kines, ik zie nou alleen maar kines. Heeft dat ook een reden? Niet speciaal, maar ik vind het leukste. Kines zijn mooi kappie. Ja. Het is heel onschuldig, het is open, vaak mooie grote ogen. Alles is nog fris. Ja, dat is zo. En dat vind ik wel het leukste. Nu heb ik ook even een vraag over die tegeltjes van de keuken. Hebben we zien hoe dat hij zelf maakt. Ja. Hoe gaat zoiets in zijn werk? Erachter zien te komen, hoe gaat het? Hoe doen ze dat bij makken bijvoorbeeld? Ja. En zo heb ik het precies gedaan. Ja, maar hoe lang heb je er dan over deed om het zoveel te krijgen? Al die tegels jaren toch wel, hoor. Ja, wel, hè? Ja, ik deed dan zo'n 20 per keer. Want die komen dan in de oven. Ja. Dan mislukt ook wel eens wat. Mooi, hè? Op mijn Nel. Nel, ik wil eens van haar weten. Waarom woonst je hier? Wat vind je hier nou zo bijzonder? Nou, ik woon hier omdat ik het hier zo mooi vind. En omdat ik hier zo gelukkig ben. En wat maakt hij zo gelukkig hier? Nou, mijn huisie, prachtig mooi. Helemaal voor mij. Helemaal zelf ding. Goed zo. En allemaal persoonlijke dingen zie ik hier allemaal hier staan. Ja. Allemaal voorwerpen. En dan weet ik vandaag, het mij was verteld, dat bij elk voorwerp een verhaaltje hoort. Ja, er is hier niks wat zomaar, behalve de kikkers dan hoor, want dat vind ik gewoon heel erg leuk. Maar van alle dingen die aan de wand hangen, die er staan, daar heb ik een herinnering aan. Niet dat ik in het verleden leef hoor, maar ik vind het zo leuk. Leerst alweer, we gaan binnenkijken in de schuur van Neeltje. Neeltje, wat vind je nou zo leuk aan om hier te wonen? Nou ja, het allermooiste, waarom eigenlijk uiteindelijk deze schuur gekocht toen hij nog een bouwval was, is het uitzicht. Dat licht, ruimte, groot. Geweldig, hè? Ik moet kunnen bewegen en hier is het altijd mooi. Alles wat je wilt. Ja, en overal in het huis kijk je naar buiten. Al zit je in bad, dan nog kan je de Nieuwe Dijk zien. Dat is heel bijzonder. Ook heel romantisch. En dan is die creativiteit hier ook wel kwijt, heb ik wel zien. Ja, ik ben hier al 5 jaar aan het klussen. Samen met mijn vader, die dan op werkvakantie komt vanuit Brabant. En sinds kort met een vriendje. Dus we klussen nog vrolijk door, maar dat is heerlijk. En wat is die hobby van jou? De verkleedwinkel. Verkleden. Gewoon net als vroeger, lekker verkleden en lach hier brullen. Nieuw, Tiet. Oeh.
Annette, op tijd voor de prijsvraag. Want de prijsvraag, de laatste van vandaag. En de winnaar van gisteren is Janneke Bosma uit Halm. Ik zie je morgen hier bij de Piepskoft. En naast mij Teunis. Weer een echte bilkert. Teunis, je gaat het mij ook weer moeilijk maken. Ik moet even buiten adem, hoor. Ik ben echt buiten adem. Je gaat het mij weer moeilijk maken. Je hebt ook een beeldse woord of uitdrukking. Ja. Ik zou zeggen, die camera, luid en duidelijk. Wat betekent flashaaltjes? Ja, die weet ik. Niet zeggen, het is een prijsvraag. Oh. Nog een keer, Teunis. Flashaaltjes. Nou, als u het weet, u weet waar u moet mailen. Priesvraag@hotmail.com. Dankjewel, Teunis. En meteen door naar de laatste gasten. U herkent ze misschien nog van het begin van de week. Ik zit hier met de aanstichtster van dit alles, Kirsten Zwijnenburg en Annette Neudorfer van de Doekclub. Ik ga beginnen met Kirsten, want morgen gaat hier het feest door. De concurrent van Oerol. Kan jij gewoon in het kort uitleggen wat, waarom, hoe, wanneer, et cetera? Het begint om 2:00. Overal in het dorp ligt het programma dan voor iedereen klaar. Daar staat precies op wat, waar en hoe laat. Er is muziek op de piep. Er is een speciaal podium gebouwd om de muzikanten op te laten spelen. Deze uitzendingen worden herhaald. Er is expositie van Dick Plantinga en een vertoning van de Nachtreis. Het is misschien goed om te vertellen, Piepskoft werd vorig jaar voor het eerst georganiseerd in het kader van culturele reis, hoofdstad van Europa. En dat was zo leuk, we willen het gewoon ieder jaar of iedere 2 jaar doen. Dus de reis was vorig jaar ook. Dick Plantinga heeft daar een mooie film van gemaakt. Is te zien. Exposities, gedichten. De tuin van de Nieuweling, waar net over gesproken werd door de Nijeling, is te zien. Er is een kleine keizerkooier met Sietse keizer. Pardon hoor. Met Sietse keizer. Goed zo. Kooier. Dus dan ga je met Sietse keizer langs de plekjes van de kleine keizer. Dorpshuis de Ziel zijn workshops van Jenny en Marjolein. Marjolein heeft de bloemstukken iedere dag hier op tafel gemaakt. En dan kan je dan zelf ook doen. Ja. En er is nog veel meer. Ja, precies. Annette, er is nog veel meer. En misschien Jan, moet je opletten, want dit is iets voor jou. Annette, wat Jan, je mag morgen meedoen. We doen morgen met de kinderen van Oude Ziel levend ganzenbord door het hele dorp. Kinderen, heb je nog niet opgegeven? Het kan nog. We hebben nog plaats genoeg. En we gaan met elkaar om 2:00 beginnen. Er komt een luchtkussen op de AC Bakkenstraat ook nog te staan voor de kleintjes. Nee, daar ben je net iets te groot voor, Jan. Daar kun je net niet aan meedoen. Levend ganzenbord, dat mag? Daar mag je meedoen. Allemaal leuke dingetjes. En ik denk dat Naomi ook wel even kan vertellen wat ze nou vindt van de Doekclub. Nou, de Doekclub is best wel leuk. Het is heel gezellig en je maakt heel veel dingen op de Doekclub. Super. Wat maak je? Nou, je knutselt bijvoorbeeld een stam. Dat hadden we de vorige keer gedaan met 3 vogels erin. Mooi. Het klinkt heel erg mooi. En Thomas, dan wil ik voor jou nog even weten, waar ga jij morgen speciaal naartoe tijdens Piepskoft? Naar Toeteren. Want mijn broer speelt Bugel in Oude Ziel. En hij is de leukste en de aardigste. Doet hij vandaag ook mee? Ja. Ja, Thomas Konijn. Ja. Nou Thomas, ik vind het een prachtige promotiepraatje voor morgen. Iedereen morgen naar de Piepskoft. En helaas, ik ga de boel afsluiten. Het is niet te geloven, het zit er alweer op. Het zit er echt op voor dit jaar in ieder geval, Doch het voor een dorp. En natuurlijk, de tissues liggen klaar straks voor het publiek. Iedereen bedanken, dan hebben we nog een half uur nodig. Ik ben trots op de 8 wieven uit Oude Ziel. Ik bedank alle leuke, lieve mannen van Omroep Friesland. En natuurlijk niet te vergeten Klaas en Frans hier uit Oude Ziel voor de techniek. Dan gaan wij hier afsluiten met een slootconcert. Excelsior, het Korps Excelsior, samen met Richard Weiland. Maar voordat we dat doen, hebben we nog wat over te geven. Namelijk, ze staat er al, de stok. De stok moet overgedragen worden en dat gaan we doen aan Corine uit Boeroem. Ik wens jullie heel veel... zeg het weer verkeerd. Ik wens jullie heel veel succes volgende week. Het wordt een fantastische week. Toi, toi, toi. En dan nu over naar het concert van de dag. Excelsior met Richard Weiland. Ans Kiekers. Een
ga